verbouwing van Soga is klaar in de zomer. Maar wij zijn nog zeker nog 2-3 jaar bezig. En daarna ook, denk ik. Want we zullen altijd bezig met renoveren, mooier maken, nieuwe faciliteiten. Omdat ik in geloof dat we moeten meegaan met innovatie. Dat is heel lang niet gebeurd. En dat is super belangrijk. Want we willen gewoon de Aruba niet alleen zorg kunnen geven, maar gewoon de beste zorg. Okay. En ik denk dat we die inmiddels echt al grotendeels aan het maken zijn. Waarom komen er zoveel mensen naar Aruba op vakantie? Is niet alleen omdat de stranden mooi zijn. En omdat de mensen aardig zijn. Maar ook heel veel mensen kijken van, als er iets gebeurt, kan ik dan terecht? Dat die hartaanval, ons cardiologieteam is fantastisch. Die wedijvert echt met de topinstituten. Dat was vroeger niet, nu wel. En daardoor hebben we echt meer mensen aantrekken. We sluiten deals met cruisemaatschappijen die voorheen ergens anders heen gingen. Maar nu komt de crew en als er een passagier iets heeft, komen ze naar ons toe. Omdat de zorg goed is. Dat is voor ons heel mooi, want het geeft vertrouwen. Maar nogmaals, als we het steeds over geld hebben, het brengt meer geld in het laadje, waardoor we uiteindelijk betere voorzieningen, betere apparatuur en mensen kunnen aantrekken voor onze eigen bevolking. En kunnen werken aan die wachttijden, enzovoort, enzovoort. Om even af te ronden met het geldgedoe. Sorry. Helaas moet het daar heel vaak over gaan. Laatste vraag hierover. Kostenplaatje. Want je hoorde alle soorten bedragen. Wat ik weet is dat het 3, 4, 5 verdubbeld is. Dus het is een heel duur hospitaal geworden. Wat is de uiteindelijke kostenplaatje geworden? Ik kan daar niet 100% antwoord op geven. En waarom? Is enerzijds het land, Aruba, heeft de opdracht gegeven aan Soga, heeft de grond eigenlijk gegeven en om dit project te doen. En het land Aruba die betaalt huur aan Soga. Wij betalen geen huur, dus wij maken gewoon gebruik van faciliteiten. Maar alle interne verbouwingen, dus dat extra, dat betalen wij wel. Maar natuurlijk kan ik wel een beetje een antwoord geven, is dat als je kijkt over de 30 jaar periode, dan is het niet 5 keer, maar wel 3 keer zo duur geworden. En dat betekent dat we met alle kosten en alle rentes tegen $1 miljard florin aan zitten. En dan had je echt hoeveel was het origineel? Nou, ergens tussen de 250 naar 330 miljoen. Van 330, dus het is bijna 700.000. En dat is echt heel treurig.